Ik wens je een hele grote succes. Ik zie jullie even een instand vol boeren. Ja? Draaien. 2, van 19 minuten en 11 seconden. Gerrit Dijs uit de steek. Zijn vader die loopt ook mee. Die loopt bij de mannen 65 kilometer. En die andere mannen ook. 506. Hij gaat finishen. Hij was geplande 10. Maar hij Willem de Haan. Hij finisht hier nu na 5 kilometer. 209 is dit aan Jan Seinstra. Ook hij hier over de finish in 19 minuten en 57 seconden. Aan die kant 579. Dat is dan Oepele Spelers die stopt. Als ik ga door, wat doe je? Hou op. Hou erop. 260. Deze gaan finishen met 216 Rosa Boerma en Wim Doppelberg. Die gaan finishen. En dat is Wiegert van Keulen. Jongens en meisjes, er niet voor de lopers gaan staan, wel even wat ruimte geven. Dat ze voorbij kunnen. Ze pakken de spoels wel aan. Met de 576 is het dan Henk Meerema. Ook hier de passage van Jaap Dijkstra met Cor. We sluiten allebei uit Franeker, maar dat 60 jaar in oude. 205, die was het ook al voor plan. En dat is Henk van der Meer. Dat is 213, Johanna Noot. Oké, Johanna. En die hebben we net voorbij zien stormen. Ja. 81, dat nummer, dat heb ik helemaal niet. Maar dat maakt niks uit. 557. En dat is dan Jan Barkmeijer. Achter Zoutstraat Lekken. En 217 is Suze nog even voorbij. Heda Miedema. Oké, Heda. En hier hebben we de finish van niemand minder dan Jong de Jong. Joni de Jong. Oké. Oké. De 200 heel veel feintje. Oké, heel veel nog even doorlopen, want daar is de finishlijn. Elisabeth. En Elisabeth die heeft Boerma. En Elisabeth is ook een van onze grote sponsors. Goed zo. 152, Femke Boma. Oké, Femke heeft de tongel in de mond. Ze is blij dat ze er is. En Sjoerd die leuk is. En hier hebben we met 163 Grietje Herder. Oké, dames, 34 minuten en 37 seconden. En de bootsie Rode Rozen. Ja, het is tenslotte morgen ook moederdag. En dan heeft ze die bloem nog vast. Femke Thea. En we doorlopen over de finish. En 157 is dit Greta van der Meulen. Oké, de ene laatste nummer uit de Beulen met 160. Net al voorspeld, rond de 40 minuten. Gaat hij hier finishen. Inse Stienstra. Keuren, Utwaria. Daar is hij.
40 minuten en 21 seconden. En dan krijgt direct een sponsen aanreikt, dat is lekker. Die met een 578, die gaat finishen, daarom moet hij op deze kant lopen. Maar laten ze uit de Bijlsma. Oké, uit de Bijlsma, 578. Oké, hier aan de rechterkant Jasper Keizer uit Sint-Anne-parochie. Hij is leraar bij de school in Sint-Anne. Keurig hier over de finish, 41 minuten en een paar Pieter Talsma, die komt uit Wattena. Hij is lid van Atleta, de vereniging uit Grauw. En volgende week, of komende woensdag, is hij er vast bij in Wietgaard. We hebben de tweede loop organiseerd. Hier komt hij, Gerrit Schreuder uit Zwelo, 81 jaar. Hoor. Kijk eens even, 41 minuten en 55 seconden. Gerrit Schreuder. Hier met 505 is het Peter Schipma. Komt hier over de finish. En met 517 is het dan Geert Veenstra. Oké, Geert. Na de finish kunnen we even een spons geven. Okay. Niet voor de finish. Want we moeten eerst even over de finish heen. En dan willen we graag een natte spons die lopen. Oké, mijn Hoortsma. Hij komt uit de kolom. Ja, en ik komt hè. En hij krijgt natuurlijk een applaus. Ziet van de Bloem van de Kas. Oké, ziet. 45 minuten en 31 seconden. Ja, ziet je hebt een goede conditie bij de Bloem. Die gaat dan finishen in 48 minuten en 20 seconden. Jan van de Bloem. En hij krijgt even een spoors van de jeugd in het Subke de Jong. En met een 508 krijgen we hier Jenno Pontinga. Oké, Jenno Pontinga. De Zuiderhuis, Piet en Ineke de Jong van Gariep is de sponsor van deze jongeman. Met een 574 in het Jaap Bosma. Oké, Jaap. Ziet er wel lekker fris uit. Nog even doorlopen over de finish. En deze mannen die hebben gezamenlijk even met elkaar lopen. Gezellig met elkaar. De vierde niet zo belangrijk. En ik ben dan Sikkel van der Wal en Martin Sandberg. Oké, mannen. Ja, die is altijd een 515, Ronald de Jong. Oké, Ronald, gefeliciteerd. Zoals ik zei, we hebben twee paar schoenen beschikbaar gesteld door onze sponsor. En die sponsor is Kokelsport uit de Burgen. En de Essex schoenen zijn verloot. En Willem Oostra uit de Kerkersklooster. Die heeft een paar schoenen gewonnen. En Ulrike Seinstra, ook zij heeft een paar schoenen gewonnen. Oké, met 559 hier over de finish Sietse Jelsma. En 552 Afine Touring. Oké, Afine. De deur lopen, want daar is de finish. Ja, goed. Ja, dat is lekker. Laat je zwet met eruit. Dat is goed voor de vetvertering ook. Dat vliegt er al. Dat had ik eigenlijk maakt zelf op de met open. Die heeft het ook al warm, maar dat is niks. Ja, dat valt net. 53 minuten en 42 seconden. 53. Dat is Leo Hoekstra. Oké, Leo. En natuurlijk ook de christelijke muziekvereniging hier in Gariep. Zorgt ook voor zijn mooie muziek hier bij de finish. Ja, helaas van Spoelstra. En ik krijg natuurlijk een daverend applaus. Keurig hoor. Weer het Schreuder 81 D5. Maar als de ijs oud is, dan mag je ook 5 kilometer doen. Maar 10 kilometer. En ik kom voor de meeste fietsen. Ik ga hier voor deze